komen bij paragraaf 1.2 een onvoorstelbare natuur. En dan kijken we eigenlijk terug naar het hele verhaal van systeem aarde, waar we uitgebreid natuurlijk al hebben over gehad in 5 miljoen en ook bij de herhaling. Nu gaat hij natuurlijk niet naar de tweede slide, omdat er iets traag doet. Ja, oké, waar gaan we naar kijken? De fysische gevaren in Zuidoost-Azië, de belangrijkste aardplaten op het gebied, welke vulkanen er belangrijk zijn en de werking van de subductiezone bij de Filipijnen. Eerst maar eens even kijken naar de fysische gevaren in Zuidoost-Azië. Er zijn er een aantal. Je hebt aardbevingen, vulkanisme en een ingewikkelde platentectoniek, en die 3 zaken samen die zorgen ervoor dat leven in Zuidoost-Azië best wel aan wat gevaren onderhevig is. Denk aan de gevolgen van aardbevingen, mogelijk het ontstaan van een tsunami, vulkanisme, sprake van aswolken en onverhoopte moeten ontruimen van gebieden waar mensen dus niet bij hun huizen kunnen blijven. En die ingewikkelde platentectoniek zorgt er ook nog eens voor dat er in de bodem mogelijke spanningen zijn, waardoor de kans op een onverwachte aardbeving of vulkaanuitbarsting veel groter worden. Nou, eerst eens een overzichtje laten zien van de verschillende platen in Zuidoost-Azië. Allereerst, de kern van het verhaal is de botsing van de Australian plate hier, dus dat is de Australische plaat, met de Sunda-plaat en de Eurasiatische plaat. Die Sunda-plaat zit als het ware vast tussen die Australian plate en de Eurasia plate. Gevolg is dat hier enorme spanningen worden opgebouwd in al die breuklijnen die je op deze kaart ziet. En dat resulteert er natuurlijk in dat er regelmatig aardbevingen kunnen plaatsvinden. Aan de andere kant heb je het gebied ten zuidoosten van Indonesië. Je ziet het al op dit plaatje. Hier is een samenspel van heel veel verschillende plaatgrenzen. En die plaatgrenzen die zorgen ervoor dat hier de kans op aardbevingen nog vele malen groter is dan hier in de Ring of Fire. Het gebied waar bijvoorbeeld vulkanisme een belangrijke rol speelt. Nou, we gaan zo even langs. Eerst maar eens even kijken naar de belangrijke vulkanen. Als je gaat kijken naar de actieve vulkanen van Indonesië in de 20e eeuw, dan is daar 80% van actief geweest. Uit mijn hoofd zijn er iets van 129 actieve vulkanen in Indonesië. En dat is het grootste aantal ter wereld. Die vulkaanuitbarstingen die hebben zelfs mondiale invloeden gehad, want bij bijvoorbeeld de uitbarsting van de Krakatau in 1889 kwam er zo ontzettend veel as in de lucht vrij dat de mondiale temperatuur tussen de 0,5 en 0,8 graden Celsius daalde. Je hebt het Toba-meer. Je zou zeggen, oh leuk, een meer. Dit was oorspronkelijk een grote stratovulkaan waarvan de kraterwand is ingestort zo'n 74.000 jaar geleden na de laatste uitbarsting. En de uitstoting aan as was 2500 kubieke kilometer. Dat is dus een extreme hoeveelheid. En een aantal klimaatwetenschappers wijden deze uitbarsting, die wijden ze niet. Het gevolg van deze uitbarsting is dat er misschien daardoor een ijstijd is ontstaan. Het heeft wel zeker invloed gehad op de invloed van de zon en daardoor op de ontwikkeling van ijs, maar of de werkelijke ijstijd daar een directe gevolg van is, ja, dat kan je betwisten. Als je het toch even vergelijkt, de uitbarsting van de Mount St. Helens was het maar 1 kubieke kilometer en bij de uitbarsting van de Pinatubo 10 kubieke kilometer, dus het was echt extreem. Nou, dan de Krakatau dus, die hebben we net genoemd, en als laatste de Merapi-vulkaan, een van de belangrijkste vulkanen in de Filipijnen, waar in 2010 dagelijks uitbarstingen plaatsvonden. Toevallig vandaag, en ik heb het nieuwsbericht nog niet gelezen, maar het vond wel degelijk plaats op 22 januari 2018, een vulkaanuitbarsting in de Filipijnen. En het zou dus zoals een Merapi geweest kunnen zijn, maar dat zal ik in de rest nog maar behandelen. Nog even wat afbeeldingen. Je ziet hier het Toba-meer, duidelijk de krater met daaronder de kraterwand. Deze is gedeeltelijk ingestort waarbij het meer kon ontstaan. De Anak Krakatau, daar moet even iets bij uitgelegd worden. Je ziet hier een randje en dan denk je, oh leuk eilandje, maar dat is eigenlijk de daadwerkelijke vulkaan geweest. En je moet je die eigenlijk hier zo rondomheen trekken. Ook hier is de uiteindelijke stratovulkaan ingezakt.
met als gevolg dat er een enorme meer ontstond. En al snel na de uitbarsting borrelde er aan de zijkant van de Krakatau een nieuwe vulkaan uit het water. En die noemen ze de Anak-Krakatau, ofwel kind van de Krakatau in het Indonesisch. Dit is Merapi op de Filipijnen. Ook hier zie je weer het kenmerk van zo'n typische stratovulkaan die boven de rijstvelden uitsteekt. Je moet natuurlijk voorstellen dat op het moment dat die vulkaan zal uitbarsten, de effecten op deze rijstplantages enorm zijn. Oké, ze dragen bij aan een verbetering van de ondergrond, waardoor er dus makkelijker planten gaan groeien, want die mineralen vanuit die vulkaan die zorgen voor een betere bodem, maar de gevolgen voor de inkomsten van de boeren zijn natuurlijk desastreus. Nou, dan deze nog, de subductie bij de Filipijnen. Als je gaat kijken naar de Filipijnen, dan zie je dat er verschillende breuklijnen samenkomen. Tussen de verschillende subductiezones, je ziet ze hier liggen, zijn verschillende microplaten ontstaan. En die microplaten die kunnen zorgen voor aardbevingen. Overigens zijn alle rode driehoekjes vulkanen. Door de druk van de twee grote platen is er een grote transversale breuklijn ontstaan, precies door de eilandboog heen, van noord naar zuid. Ook die Pinatubo-vulkaan die is ontstaan als gevolg van deze transversale breuklijn. De uitbarsting in 1991 van de Pinatubo die was niet helemaal verwacht. De wetenschappers hadden wel gezien dat er wat onrust was. Die vulkaan was al heel erg lang stil geweest, dus het was eigenlijk een groene heuvel in de omgeving. De druk nam toe en toen ontstond er een enorme aswolk die 400 kilometer breed was en 34 kilometer hoog. En ruim 10 kubieke kilometer aan gesteente werd daarmee de lucht ingeblazen. Dus dat was een behoorlijke uitbarsting. En die had natuurlijk een enorme effect op de omgeving. Nogmaals, als je kijkt naar deze kaart, dan zie je dus hoe divers het is. Je hebt hier een plaatgrens, hier een plaatgrens. Allebei zijn subductie. Die duiken die twee platen naar beneden. En die drukken als het ware de platen hier samen. Maar omdat de richting niet exact hetzelfde is en de snelheid niet exact hetzelfde is die transversale breuklijn hier ontstaan. Met als gevolg dat er nog meer aardbevingen kunnen plaatsvinden. Nu heb ik hier een klein filmpje. En dit filmpje is niet van de vulkaan Merapi, maar het geeft wel een beeld van een pyroclastische golf die ontstaan kan bij een uitbarsten, het explosief uitbarsten van een stratovulkaan. En dat wil ik jullie laten zien en ik hoop dat dat op deze manier werkt. Anders zou ik je aanraden het even zelf op te zoeken op YouTube. Dome Collapse and Pyroclastic Flow at Unison Volcano.